Mike Hoekstra en Gregor Boelens staan sneuternacht met een grote groep vrienden van de supermarkt te praten door het gebeurde. Ik zat met de rug naar de water toe en in één keer horen we een kanaal. Ja, toen ik achterom keek, toen was die water ook al de sloot in. Ja, toen zijn we er met z'n allen heen gerend. Toen ben ik het water maar ingesprongen. De auto reed met hege snelheid door de Noord en met een soort geweld ging dwars door het stek op het bregen. De auto kwam op een kop in de greef te lanen, maar 3 mensen erin. Mike en Gregor springen beide zonder er lang over na te denken in het water. Dus toen ben ik naar de passagierskant gegaan en probeerde die deur open te trekken, maar die zat muurvast. En toen ben ik verder gevoelen en dat raam van de passagierskant stond open. En toen ben ik met mijn handen erin gegaan. En toen voelde ik gelijk al iemand zitten en die ben ik eruit gaan trekken. Eerst kwamen de benen boven en op het laatst kwam het hoofd ook boven. En die heeft Mike overgenomen en gelijk door om die andere er ook uit te halen. En dat is ook gelukt. De 3 slachtoffers werden met hulp van omstanders op een kant takelen. Ze werden met onbekende verwoenings afgevoerd naar het ziekenhuis. De bestuurder van de auto zoet volle dronken ha en boppen dat geen riebewies ha. Het ongeluk en de reddingsactie werden toch 10-tal mensen gezongen. Een van de taskagers is de vriendin van een van de helden. Zij zocht haar vriend zij in het water springen. Ja, ik heb nog zien hem zijn, doe nou voorzichtig, doe het nou net. Maar dat is een reactie, je weet net wat er kan gebeuren, je weet net wat er om kan treffen. Maar uiteindelijk ben ik echt hartstikke trots dat hij het dient. Ja. Want hij is een held. Absoluut, ja. Iedereen hier het kunnen doen, maar ja, iedereen is toen aan de kant. En hij denkt net na, doet zijn kleren uit en liet zich in het water zakken. Na de reddingsactie werden de vrienden platbellen door familie, kunde en de media. Elk vindt haar een held en zij zelfs. Besef je het nou intussen wordt, dat je hem hier zou stingen van, nou, dit wordt toch wel heel bijzonder? Ja, dat komt op het laatst wel naar boven.